Het is wel redelijk lastig, omdat je natuurlijk in water staat. En dat water is nat. Het zwembad van de Sportboulevard in Dordrecht is deze week het toneel van voorrondes. Watervoetbal. Watervoetbal? Is het nou een lolletje of een echte sport? Nee, dit is echt echte sport en er wordt een NK gehouden in Arnhem dit jaar. En ja, een van deze teams mag als winnaar daar naartoe. Want wat is de lol van dit spelletje? Ja, het is herfstvakantie en we proberen de kinderen op een andere manier in beweging te krijgen dan achter een computer te zitten. Ja, het lijkt wel op voetbal, hè? Maar ja, er zijn wat andere regels als ik zo eens even kijk. Ja, er is bijvoorbeeld geen keeper en het is op een laagje van 15 centimeter water. En ja, op die manier is het ongevaarlijk. Gewonnen? Ja. Hoeveel? 2-0. Was het makkie? Nou, nee, niet echt. Is dat moeilijk, watervoetbal? Ja, het water zit een beetje in de weg als je wilt schieten. Dus je schiet niet zo heel hard en het dribbelen is ook moeilijk. Dus veel overspelen, dus de techniek? Ja. Het is niet alleen voor jongens en watervoetbal? Nee, het is gewoon voor iedereen, want het is gewoon heel leuk en het is grappig. Grappig, zeg je? Ja, want soms val je gewoon automatisch op de grond. Omdat de bal dan, en dan ga je vanzelf. Was je altijd al aan het dromen, ik wil later watervoetballer worden? Nee, maar ja, het was via moeder, dus ja, ik dacht het is wel leuk. En is het ook echt leuk? Ja. Is dit goede sport? Ja, op zich wel, want je hebt veel kracht nodig voor in je benen, voor de bal. Ja, om te kunnen schieten. Is het nou een sport of een lolletje? Het is wel een soort van sport, ja, denk ik. Ja, een soort van, denk ik. Soort van? Ja. Ik zou het niet echt zelf als sport zien. Nee. Meer gewoon al voor het is de lol. Gewoon meer als een lolletje. Pas op, hè, want als je de 3 wedstrijdjes wint, dan moet je naar een nationaal kampioenschap. Ja, weet ik. Ja. Eerlijk gezegd wil ik niet heel erg zelf naar het NK, maar de jongens, die gun ik het wel. Ja. Nou, gewoon de laatste wedstrijd verliezen dan maar. Ja. Dankjewel. Dankjewel.